Het had jaren door, maar nu is het safier. De ondernemers, maar in Downtown ek hadden de waren niepenje van klanten op snijn. Het is hartstikke mooi dat de gemeente u nou de mogelijkheid jouwt om op snijn open te maken, zodat uw klanten net meer naar andere gemeentes hoeven om een boodschappen te doen. Het is tegenwoordig, ja, juist het overal. Hè? Dus ik dat dan Downtown dan gaat, dat is een logische stap, denk ik. Een grote groep van lokale ondernemers behoudt de snijn als reisdag. Zij zoeken geen noodzaak om van 6 naar zo'n openingsdagen te gaan. Op straat in de Waarden is men redelijk positief. Dat vind ik heel goed, we hadden maar de tijd meegaan. Ja, weer vroeger. Wat dan nou? En de jeugd die er is, nou, die maakt echt verder. En net dat Downtown altijd achterom komt. Maar denk eens een keer, jongens, nou maar de boel even omdraaien. Het had jaren en jaren had het gewoon zo was dat het weer. En, maar ja, als we dat nog willen, ik had er in principe zelf geen probleem mee. Maar ja, ik zorg er zelf persoonlijk voor dat ik in 6 dagen de boodschappen in huis had. Ik zal net zeggen dat ik het nooit gebruik van mij zal ook eens een keer misschien wat vergeten hebben, maar ja, ik zou de noodzaak er eigenlijk net van in. Ik hoef net op snijns per se om jatskippen, maar natuurlijk hebben we al heel wel eens de noodzaak op snijn om even het nog wat op te helpen. En ja, dan is het fijn dat het nou bij u zegt in. We zijn de laatste, dus de laatste gemeente. En ja, dat we daar trots op zijn, weet ik net. Maar nou ja, in deze tijd is het voor heel veel mensen wel prettig dat het kan. Voor het personeel in de winkels die diepen gaan, betekent het een dag extra werk, maar daar zocht het grootste pad geen problemen in. We gaan Scotialin hebben een peiling houden in ons groepsapp met de vraag van onder de jeugd mooi als ze op snij werken mooi. Er kwamen hele positieve reacties uit. Er binnen een aantal die net werken mooi op snij van hun ouders, van de geloofsoverwegingen en daar hebben we respect voor en die worden dan ook net inplant. Alles gaat in overleg. Voordat de snijsopening daadwerkelijk een feit wie appen meesten mij al dat ze snijs wil doen. Dus eigenlijk is dat net heel veel probleem. En de meesten die dan die net kennen of willen, die horen net te werken. Dat is voor iedereen houdt daar respect voor. De man van de olieballengate werd toch de keepsnij weer op agenda kwam, is blij dat er nou ek op snij zoal je koeken verkeerpje kan, maar snapt ek de oren ondernemers. Je zult het een prutte dingen bij 24 zo'n al hier ben. Nou hoeft dat ik niet, maar ik denk wel dat het mooi is dat ze de ondernemers daar zelf vrij in laten. Degene die willen, die kunnen hier gaan en degene die net willen, nou ja, ik alle respect, die kunnen dicht blijven.